Wat word jij toch al een grote jongen. Ik ben een knul van 4 en ik maak graag plezier. Steeds erop uit, ik heet Kajoe. Ik ga graag aan de slag, zo leer ik elke dag. Kom met me mee, ik heet Kajoe. Elke dag is anders. Iedere keer met mama en papa ontdek ik steeds meer. Groter groeien valt best mee, soms wel wat zwaar, oké. Spullen? Ik denk het wel. We checken het even. Gimpen? Check. Voetbalshirtjes? Check. Check. Scheenbeschermers? Check, check, dubbel check. Heb ik ook. Goed, laten we snel gaan. Anders staat oma maar te wachten. Oma, ik dacht dat je opa de coach was. Opa heeft last van zijn schouder. Mijn oma gaat het voetbalteam coachen. Maar weet je oma wel dat we na voetbalkamp altijd een ijsje krijgen? Ja, dat heb ik er natuurlijk wel verteld. Ja, kom maar. Ah. Ik heb hem. Ik... Ach ja, daarom trainen we nu ook, toch? Ja. Ja. De oma van Kajoe riep het hele team bij elkaar. Het voetbalkamp kon beginnen. Welkom. Weten jullie wie ik ben? Ik ben de oma van Kajoe. Maar vanaf vandaag ben ik ook jullie coach. Ik weet zeker dat de meesten van jullie hadden verwacht dat de opa van Kajoe hier zou zijn. Maar geen zorgen, ik weet zeker het een en ander van voetbal af. En jullie zullen niet alleen veel leren, maar ook plezier hebben. Vinden jullie dat goed? Ja! Ja, zeker. De kinderen konden niet wachten om te gaan trainen. Maar toen merkten ze dat er iets miste. Hé, waar zijn de ballen? Oma, ben je de ballen niet vergeten? De ballen? Oh nee hoor, er is nog zoveel meer te doen voordat we die erbij halen. Oké, kinderen, ik wil dat jullie twee rijen maken. We gaan eerst even opwarmen. Opwarmen? Hoe kan je een voetbaltraining doen zonder ballen erbij? Ja! Ja! Heel goed! En nu achteruit! Goed de armen strekken, alsof je vliegt! Wat is dit voor oefening? Ik kom toch om te voetballen, niet om te vliegen. Sorry, ik ben niet gewend om met een zak erwt op mijn hoofd te lopen. Nee, ik ook niet. Echte voetbalspelers lopen vast niet rond met zakken erwt op hun hoofd. Ook na een paar trainingsdagen hadden Kajoe en zijn vriendjes nog geen voetbal gezien. Denk je dat we vandaag met de ballen mogen spelen? Ik weet het niet, Leo. Ballen! Eindelijk! Ja! Nee, nee, Kajoe. We gaan er vandaag nog niet tegen schoppen. Wij gaan er eerst een paar oefeningen mee doen. Kajoe, kom eens even hier. Dan laat ik zien wat we gaan doen. Alsjeblieft. Til nu de bal boven je hoofd en rek al die spieren maar eens goed uit. Dag, Leo. Dag, Kajoe.
Mama, moeten we morgen ook weer terug naar voetbalkamp? Voetbalkamp was niet wat Caillou en Leo er zich van hadden voorgesteld. En nu wilde Leo er ook nog mee stoppen, tot verdriet van Caillou. Dit is de laatste oefening voor onze eerste wedstrijd. Zijn jullie daar klaar voor? Ik kan jullie niet horen! Ik kan jullie helemaal niet horen! Caillou, lieverd, wat is er aan de hand? Caillou wist niet zo goed wat hij tegen oma moest zeggen. Hij wilde niet onaardig tegen haar zijn. Niks hoor. Weet je het zeker? Als je ergens mee zit, kan je dat gewoon zeggen hoor. Ik, toen opa coach was, mochten we ook altijd voetballen. Nu moeten we alleen oefeningen doen. Het spijt me als mijn trainingen niet zo leuk zijn als die van opa. Misschien moeten we al dat oefenen soms een beetje afwisselen met een beetje spelplezier. Want één ding weet ik zeker, opa en ik willen allebei dat jullie goede spelers worden. En het mooie is, ik zie al heel veel vooruitgang. Clementine, probeer de bal te raken op welke manier je ook maar wilt, maar niet met je handen. Oké? Oké. Die zakjes erwten lijken wel een beetje vreemd, maar ze zijn ergens goed voor. En zo zijn al mijn oefeningen bedoeld om jullie beter te maken. Heb daar maar vertrouwen in. Oké, coach. Kom op, Caillou. Het was de laatste dag van het voetbalkamp. En Caillou en zijn vriendjes stonden te popelen om hun ouders te laten zien wat ze hadden geleerd. Het lijkt erop dat oma wel degelijk een goede coach is. Gefeliciteerd, team. Jullie zijn allemaal geslaagd met vlag en wimpel. Ja! Yeah! Maar ik heb nog één oefening voor jullie. Oh, niet weer een zak met erwten. Heisjes! Ja! Yeah! De oefeningen van oma waren dan wel wat ongewoon geweest, maar de kinderen waren er betere voetballers van geworden. En daar waren ze allemaal trots op. Waar is juf Martin? Op een dag kwamen Leo en Caillou allebei heel vrolijk naar school. Het wordt echt leuk vandaag, want wij zijn aan de beurt om de hamster te voeren. Echt leuk. En kijk eens wat ik bij me heb voor het muziekkwartier. Een mondharmonica? Maar we mochten toch niks meenemen van thuis? Van juf Martin mocht ik hem meenemen, maar alleen vandaag. Ik kan niet wachten om hem te laten horen. Goedemorgen, kinderen. U bent niet juf Martin. Goed gezien. Hallo. Ik ben juf Shelley. Ik zal jullie de komende dagen lesgeven. Waarom? Is juf Martin ziek? Nee hoor. Ze heeft een paar dagjes vrijgenomen. Ze helpt haar zus die net een baby heeft gekregen. En in de tussentijd zitten jullie aan mij vast. Aha. Heb je dat misschien van huis meegenomen? Ja, maar... Dan mag die meteen weer terug in je tas. Dat is de regel, hè? Geen speelgoed van thuis. Goed, het is een prachtige lentedag vandaag. Dus wie heeft er zin om de zonnesticker op de kalender te plakken? Kai, wil jij het misschien doen? Ik heet Caillou. Oh, het spijt me. Caillou. Juist, vandaag is het maandag. Dank je wel. Dank je, Kai. Juf Shelley, mogen Caillou en ik de hamster nu voeren? Het is onze beurt. De hamster? Oh, het spijt me. Ik heb hem vanmorgen vroeg al gevoerd.
Toch, kleintje? En oh, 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 wat had hij een honger met zijn bolle wangetjes. Het is niet eerlijk. Het was onze beurt om de hamster te voeren, niet haar beurt. Dat is waar. En toen we net naar buiten liepen, noemden ze me alweer Kai. Ze doet alles verkeerd. Ik wou dat juf Martin hier was. Gelukkig hebben we zo muziek. Dat is altijd leuk. Het speelkwartier is weer voorbij. We gaan lekker naar binnen, want we gaan vingerverven. Ja! Maar nu hebben we altijd muziek, juf. Vandaag is alles een klein beetje anders. En nu snel naar binnen, alsjeblieft. En vergeet je verfschort niet om te doen, hè? Caillou dacht dat hij juf Shelley misschien niet zo leuk vond. Wat een prachtig schilderij, Caillou. Dus jullie hebben vandaag fijn geverfd? Ja, maar ik vind verven niet zo leuk. Niet zo leuk? Dat is dan nieuw voor me. Hoe was je dag? Je hebt toch een vervangende juffrouw? Ja, ze is niet zo aardig. Juf Shelley haalt alles door elkaar. En we kregen ook al geen muziek. Mag ik thuis blijven tot juf Martin weer terug is? Zo te horen had je het moeilijk vandaag. Mm. Herinner je je eerste dag op school nog? Je kende helemaal niemand en je wist niet eens waar je je jas kon ophangen. Weet je nog hoe dat was? Best moeilijk. Maar juf Martin hielp me. En toen kwam alles goed. Weet je, vandaag had juf Shelley haar eerste dag. En juf Martin was er niet eens om haar te helpen. Zo had Caillou het nog niet bekeken. Misschien kan je juf Shelley een kans geven. Je kunt haar zelfs helpen, net zoals juf Martin jou hielp. Dus kan ik juf Shelley helpen? Tijd voor de praatkring, kinderen. Ga maar lekker zitten. Zal ik het bord voor u vegen? Juf Martin houdt van schone borden. Fijn, wat hulpvaardig van je. Dank je, Kai. Caillou vond het niet fijn als hij Kai werd genoemd. Maar hij besloot niet boos te worden. Mijn naam is Caillou. Oh, Caillou. Het spijt me. Ik zal het nu niet meer vergeten. Want de naam Caillou betekent zoiets als steen. En dat klopt, want jij bent ook een echte kei. Oh ja, er was nog iets wat ik niet moest vergeten. Ik geloof dat iemand op zijn voer zit te wachten. Oh, onze hamster? Juist, natuurlijk. Caillou en jij hebben gisteren jullie beurt gemist. Willen jullie dan nu de hamster voeren? Een lekker ontbijtje. En Caillou haalt water voor je. Juf Shelley, probeert u de muziekkast open te maken? Ja, hij zit helemaal klem. Gisteren had ik hetzelfde probleem. En daarom ging toen het muziekkwartier niet door. Ik weet hoe die open moet. Het is een trucje. Juf Martin leunt erop terwijl ze de knop omdraait. Oh, kijk eens aan. Dankjewel, Caillou. Er is altijd zoveel te leren als je ergens voor het eerst komt. Zal ik u helpen? Ik weet echt alles van onze school. Alles, zeg je? Dat vind ik fijn om te horen. Kun je me dan ook laten zien waar jullie altijd het muziekkwartier doen? Ja hoor, ik zal het laten zien. Juf Shelley, ik had gisteren iets van thuis meegebracht voor muziek. Maar toen ging het niet door. Juf Martin had gezegd dat het mocht. Mag het misschien ook van u? Mm-hmm. De wielen van de bus gaan rond en rond, totdat die stopt. De toeter van de bus doet... De toeter van de bus doet... Toet, toet, toet. Wat klinkt dat goed? Ja! Wauw, wat kunt u goed zingen? Ja, maar dat komt omdat jullie me allemaal zo goed begeleiden. En, zullen jullie dit morgen ook spelen als juf Martin terugkomt? Morgen al? Gaat u weer weg? Oh. Weten jullie, ik zal jullie ook erg gaan missen. Maar komt u nog wel een keertje langs? Reken daar maar op, Kai. Mijn naam is... Oh.
Dat is een goeie. Soms is verandering best goed voor je. En met deze andere juffrouw hadden ze veel plezier gehad. De krekel van Caillou. Caillou vindt het heerlijk om met zijn vrachtwagen te spelen. Het enige dat hij nog leuker vindt, is om samen met zijn vrienden te spelen. Caillou, er is verse limonade bij het tankstation. Ja! Mama, wil jij vrachtwagentje spelen? Later misschien. Ik moet eerst schoonmaken en Rosie wil me wel helpen. Rosie! Veeg, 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 veeg. Het kan wel even duren. Veeg, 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 veeg. Oké. Veeg, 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 veeg. Hoi, krekeltje. Hou jij van vrachtwagens? Caillou vond het leuk om een krekel te ontmoeten die ook van vrachtwagens houdt. Wil jij met me spelen? Oké, ik heb nog meer wagens in mijn kamer. Ik laat het zien. Dat is mijn kiepwagen. En een brandweerwagen. Wil je op de ladder dan? Voorzichtig, ik moet je even veilig opbergen. Ik weet het. Zo. Pas beter. Oh, daarbinnen kan je geen vrachtwagentje spelen. Hé, hey, heb je honger? Ik haal iets te eten. Caillou wist niet goed wat krekels eten. Dus pakte hij een beetje van alles. Hou je van rozijnen? Of muesli? Of een dierenkoekje? Niet bang zijn. Het is geen echte leeuw, hoor. Caillou was trots op zichzelf. Hij vond dat hij erg lief was voor zijn nieuwe vriend. Weet je, als je het leuk vindt hier, mag je wel in mijn kamer wonen. Veeg. Oké, waarom ook niet? Veeg, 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 veeg. Hé, hey, mag je niet vegen? Oh. Hier, wil je een koekje? Een koekje. Dank je wel. Hé, hey, Rosie. Waarom ga je de keuken niet vegen? Gilbert, nee! Stop! Je maakt hem bang! Oeh. Caillou, wat is er aan de hand? Ja, dat wou ik ook net gaan vragen. Ik ben mijn krekel kwijt. Hij sprong in de vrachtwagen tijdens het spelen, maar Gilbert maakte hem bang en nu is hij verdwaald. Mama en papa zagen dat Caillou erg bezorgd was.
Het geeft niet, Caillou. We gaan hem wel zoeken. Hij is zo klein en je ziet hem bijna niet. Dat klopt. Soms kun je krekels bijna niet zien. Daarom kan je het beste proberen ze te vinden met je oren. Wat voor geluid maakt een krekel? Precies. Op dat geluid moeten we dus letten. En we volgen het tot we je krekel vinden. Dus shh. Die kant op. Hier zit hij ergens. Mooi. En nu goed luisteren. En kijken. Oh. Gelukkig. Het is muesli. Krekel. Daar is hij. Voorzichtig. Hebbes. Ja, papa. Ja. Het is maar goed dat hij geluid maakt. Weet je hoe hij dat doet? Zie je die vleugels op zijn rug? Die wrijft hij tegen elkaar. Oh. Ik hou van het geluid van krekels. Alleen niet in het huis. Maar ik wil met hem spelen. Dat is zo leuk. Maar denk je dat de krekel het ook leuk vindt om binnen met jou te spelen? Dat wist Caillou eigenlijk niet. Krekels houden van gras en bomen. Niet van katten en stofzuigers. Hij kijkt treurig. Misschien moet ik hem naar buiten brengen. Dat vind ik een heel erg goed idee. Doei, krekeltje. Doei, doei. Oh. Dan moet ik in mijn eentje vrachtwagen spelen. Zou je het misschien leuk vinden als Rosie en ik meedoen? Ja, ik hou de vrachtwagens. De krekel van Caillou was blij dat hij weer buiten was. Het hondendilemma. Caillou had geen zin om te hinkelen met mama en Rosie. Hij zat te wachten tot zijn vriendin Sarah weer thuis kwam. Ja, Sarah is er weer. Nu kunnen we spelen. Caillou, wil je mijn nieuwe hond zien? Sarah heeft een hond. Mag ik gaan kijken? Natuurlijk. Hondje. Ja, dit is het nieuwste lid van ons gezin. Hij heet Murphy. Lief is hij, hè? Hoi, Murphy. Hondje lief. Ja, Rosie, het hondje is heel erg lief. Gefeliciteerd. Dank je. Het is heerlijk om weer een huisdier te hebben. Oeh. En ik geloof dat Murphy zijn nieuwe huis wil bekijken. Ik ga snel met hem naar binnen. Dag, Murphy. Welkom in de buurt. Heb je zin om te komen spelen? Nee, dank je. Ik wil Murphy mijn kamer laten zien. Caillou was een beetje verbaasd dat Sarah niet met hem wilde spelen. Hij wachtte al de hele ochtend op haar. Maar misschien kunnen we straks wel samen spelen, oké? Oké. Dus, wie heeft er zin om vandaag naar het park te gaan? Zullen we Sarah vragen? Tuurlijk. Dat lijkt me een prima idee. Oh, hoi Caillou. Hoi Sarah. Heb je zin om mee te gaan naar het park? Dan doen we alsof het klimrek een zeilboot is, net als de vorige keer. Nee, dank je. En hij was weer verbaasd. Hij kon niet geloven dat Sarah niet met hem mee wilde naar het park. Waarom niet? Ik ga Murphy zo wassen. Je kan me wel helpen, als je vader dat goed vindt. Caillou wist zo net nog niet of hij Murphy wel wilde wassen. Hij keek er al de hele dag naar uit om naar het park te gaan. Nou, oké. Dat klinkt ook leuk. Mm.
Blijf staan, Murphy. Murphy! Is dit niet leuk, Caillou? Een hond wassen is te gek. Ja, te gek. Wat ruik ik toch? Geen idee. Natte hond, denk ik. En hoe gaat het honden wassen? Nat en stinkend. Ik geloof dat jullie ook wel even in bad mogen. Caillou, jij hebt bezoek. Hoi, Caillou. Heb je zin om te wandelen met mij en mijn moeder? Tuurlijk. Caillou is dol op wandelen met Sarah en haar moeder. Oh, en Murphy gaat natuurlijk ook mee. Zullen we samen stoeptegels springen, Sarah? Nee, dank je. Ik zie wat jij niet ziet. Misschien later. Zit, Murphy, zit. Sarah, mag ik hem even vasthouden? Nou, oké. Maar hij trekt soms wel. Dat is geen probleem. Oh, nou, gelukkig maar. Het spijt me heel erg. Ik weet niet wat Murphy bezielde. Ik geloof dat we hem nog een beetje moeten trainen. Kijk, zo, Caillou. En hoe heet dat dan? Deze yoga-positie noemen ze neerwaartse hond. Hond? Dus daarom vind ik dit stom. Dat is vast Sarah. Komt Sarah op bezoek? Ja, heb ik dat niet verteld? We gaan vanavond op Murphy passen, terwijl Sarah en haar ouders op stap gaan. Caillou was niet zo blij met Murphy. Hij wou dat hij wegging, zodat hij en Sarah weer konden spelen als vroeger. Caillou, gaat alles wel goed daar? Niet met Murphy in de buurt. Sarah wil gewoon nooit meer met me spelen. Ze is alleen nog maar bezig met Murphy. Oh, ik snap het. Maar waarom denk je dat Sarah zoveel tijd met haar hond doorbrengt? Ik weet het niet. Misschien omdat ze hem leuker vindt dan mij. Oh, Sarah vindt je vast nog steeds leuk. Maar Murphy is nog niet zo lang in hun gezin en dat is heel erg spannend voor haar. Weet je nog toen Rosie geboren werd? Ook al was Rosie nog maar een baby, je wilde niks liever dan met je kleine zusje spelen. Ja, maar Murphy is veel kwijleriger en hariger dan Rosie. Ja, dat is waar. Maar met Murphy kan je vast net zoveel lol hebben. Goed zo, Murphy. Hoi, Caillou. Volgens mij hebben jullie het wel naar je zin. Murphy is te gek. Ik heb met hem gespeeld en hem uitgelaten. En ik leer hem om naast me te blijven lopen. Echt waar? Wat goed. Ik snap nu wel waarom je altijd bij hem wil zijn. Nou, ik wil niet alleen maar bij Murphy zijn. Ik wil ook met jou spelen. Kom je morgen anders langs? Ja, dan gaan we overgooien. Dan kan Murphy ook meedoen. Dat vind ik een super idee. Wat jij, Murphy? En zo leerde Caillou dat hij vrienden kan zijn met Sarah en Murphy. Het spinnenprobleem. Ik weet het. Maar als je het moddermonster al grappig vindt, dan heb ik nog iets veel gavers.
Dit is mijn favoriete. Caillou had dolle pret om Daniels stripboekencollectie. Totdat... Moet je kijken. De mutante spin uit de kosmische ruimte. Het gaat over een echte spin die een mutante spin uit de kosmische ruimte wordt... nadat hij wordt geraakt door ruimtebliksem. Caillou wist niet zeker of hij een verhaal wilde horen over een gemuteerde spin uit de ruimte. Daniel, heb je ook andere stripboeken? En toen landde er een ruimtemeteoor op hem. Maar ik denk niet dat... En dan dat... wordt hij nog eens geraakt door de ruimtebliksem. Hij heeft zo'n mazzel. Hier, je mag hem wel even lenen. Dat is aardig, maar... Caillou, Daniel, ik ben er weer. Tot later, maatje. Ik moet naar huis. En? Hebben jullie een leuke dag gehad? Aha. Caillou probeerde zichzelf te overtuigen dat het maar een klein spinnetje was. Maar hij dacht terug aan het stripboek van Daniel. Waar kwam dat nou vandaan? Ik weet het niet. Ik ga wel even kijken. Gaat het weer een beetje, lieverd? Aha. Nou, nu alles weer goed is, kan je lekker spelen met je speelgoed. Oké, mama. Dacht dat die mutante spin uit de kosmische ruimte in zijn speelgoedkist zat. Totdat hij goed keek. Oké, jij bent het maar. Aha. Ik heb de handdoeken gevonden, mama. Even dan. Caillou was bang dat er een spin verstopt zat in de bank. Een spin! Gilbert, maak me niet zo bang! Aan Caillou, dan kan je meedoen. Caillou wilde wel, maar hij was bang dat er een spin in zijn laars zat. Of, nog erger, een mutante spin uit de kosmische ruimte. Sorry mama, ik moet toch ontzettend tekenen. Ik heb inkt op mijn handen, papa. Oh, geen probleem. Dat wassen we er zo weer vanaf. Kom maar naar binnen en schrob je handen lekker schoon. Ik zie je zo weer. Ik ga even hardlopen. Wat is er aan de hand, Caillou? Ga je je handen niet wassen? Nee, dat wil ik niet. Waarom niet? Er zit een spin in de wasbak. Het is maar een piepklein schattig spinnetje. Daar hoef je toch niet bang voor te zijn? Hoe weet je dat het geen mutante spin uit de kosmische ruimte is? Een mutante spin uit de kosmische ruimte? Ja, net als in de strip van Daniel. Je weet toch dat stripboeken verzonnen verhalen zijn? Ze zijn niet echt. Papa, nee! Kom maar mee, klein spinnetje. Ik breng je wel naar buiten. Kom jij ook maar mee, Caillou? Nadat je je handen hebt gewassen. Ik wil je namelijk even iets laten zien.
Er zitten heel vaak spinnen op de planten van mama. En die zijn totaal ongevaarlijk. En ook nog eens heel interessant. Kijk, zo ziet een tuinspin eruit. Eens kijken of we er eentje kunnen vinden. Aha, daar is er een. Oh, en kijk, een langpootspin. Een langpootspin? Waar? Kijk daar. Zo lang zijn ze poten niet. Niet zoals in het stripboek van Daniel. Nee, de meeste echte spinnen zijn heel klein. Jij bent veel groter dan zij. En wat weet je nog meer over spinnen? Nou, ze helpen de planten beschermen. Ze hebben 8 poten en ze maken fantastische webben. Wauw! Heeft een spin dat gemaakt? Best wel knap, op een enge, griezelige spinnenmanier. In het echt zijn ze eigenlijk helemaal niet zo eng, hè? Nee, dat valt wel mee. Ze lijken niet op de spin in Daniels stripboek. Bedoel je de mutante spin uit de kosmische ruimte? Je moet ook niet alles geloven wat je leest. Of alles wat je op tv ziet. Maar als je die strip nog hebt, zou ik het best leuk vinden om hem even te lezen. Echt waar? Tuurlijk. Ik ben dol op stripboeken. Zolang je maar weet dat ze niet echt zijn, kan je daar heel veel lol mee hebben. En toen kwam onze mutante spin met zijn 8 poten vast te zitten in een enorme lading ruimteprut. Hey, bel doorlezen. Caillou was niet meer bang voor spinnen. Zelfs niet voor ruimtespinnen. Caillou gaat rolschaatsen. Caillou kon niet wachten om mama te laten zien wat er in de tas zat. Wauw, rolschaatsen. Dat is heel erg leuk, Caillou. En je krijgt er ook een goede conditie van. Ja, daarom heeft papa ze voor me gekocht. Ik heb zo'n zin om ze aan te trekken. Gilbert! Rolschaatsen is niet voor poesjes, Gilbert. Rosie, schaatsen? Oh, nee, Rosie. Je moet wachten tot je net zo groot bent als ik om te leren rolschaatsen. Papa, mag ik nu gaan rolschaatsen? Alsjeblieft, alsjeblieft, alsjeblieft. Oké, Caillou. We pakken je helm en beschermers en gaan naar het park. Het park? Maar ik dacht dat we gingen rolschaatsen. Dat gaan we ook. Er is namelijk een speciaal pad voor rolschaatsers en fietsers in het park. Echt waar? Ja! We zijn er. Wat vind je ervan, Caillou? Ik vind het te gek. Mag ik nu rolschaatsen? Zodra je je spullen aan hebt. Rolschaatsen? Check. Kniebeschermers? Check. Pols- en elleboogbeschermers en je helm. Check, check en check. Waarom moet ik al deze spullen aan hebben? Voor de veiligheid, Caillou. Voor als je valt. Vallen? Echt niet. Rolschaatsen is makkelijk. Let maar op, pap. Auw. Auwie. Heb je je bezeerd, Caillou? Nee hoor, pap. Maar ik wou dat die rolschaatsen wat minder wiebelden. Wow! Wow! Ik dacht dat rolschaatsen makkelijk zou zijn. Alle sporten moet je eerst leren, Caillou. Dit is best moeilijk. Het wordt vanzelf makkelijker, dat zul je zien. Terwijl Caillou op de grond zat, keek hij naar hoe de oudere kinderen het deden op hun rolschaatsen. Hij wist niet wat hij zag. Wauw! Ik wou dat ik zo kon rolschaatsen. Ooit kan jij ook zo goed rolschaatsen, Caillou. Je moet gewoon nog wat oefenen. Hij was niet overtuigd.
Hij dacht dat hij het nooit zou leren, dat rolschaatsen. Caillou! Daniel, wat doe jij in het park? Hey Caillou, ik probeer mijn nieuwe skates uit. Ze zijn super gaaf, Daniel. Misschien krijg jij ook ooit wel zulke gave skates. Caillou wist het zo net nog niet. Hij kon nauwelijks schaatsen op de rolschaatsen die hij had. Wauw! Zeg, waarom kan jij dat zo goed, Daniel? Ik denk door te oefenen. In het begin kon ik er nog helemaal niks van. Echt waar? Ja. Toen ik zo oud was als jij, toen dacht ik dat ik het nooit zou leren. Ah, man. Ja, ik gleed steeds onderuit. Maar ik bleef gewoon dooroefenen. En nu kan ik het al veel beter. Opeens voelde Caillou zich stukken beter. Als Daniel kon leren rolschaatsen, dan kon hij het misschien ook. Hij schiet en hij scoort! Hey, ik kan je best een beetje op weg helpen, hoor. Zou je dat willen? Ja, graag! Oké, als je je armen uitstrekt, kijk zo, dan blijf je veel beter in balans. Hé, ik wiebel niet meer zo. En nu moet je afzetten met één voet, zo dus. En dan met de andere voet. Duw en glij. Duw en glij. Heel goed, Caillou. Lekker bezig, hoor. Maar ik wiebel nog wel op mijn benen. Ik denk dat ik wel weet hoe dat komt. Je kijkt omlaag naar je voeten terwijl je rolschaatst. Mijn voeten? Ja, precies. Als je vooruit kijkt naar iets anders in plaats van je voeten, hou je beter je balans. Maar hoe zorg ik dan dat ik niet meer naar mijn voeten kijk? Ik heb een idee. Let goed op mij. We gaan roltikkertje spelen. Roltikkertje? Caillou was gek op tikkertje. Maar hij was bang dat hij niet snel genoeg kon rolschaatsen om Daniel af te tikken. Hé, hey, rustig maar. Ik zal niet te snel gaan. Kom mee! Goed zo. Pak me dan. Kijk uit! Tik me dan als je kan. Ja, je kunt het wel. Kom op. Bijna. Dit is leuk. Tikkie. Oh. Heb je dat gezien, papa? Ik rolschaatste. Supergoed, Caillou. Ik wist wel dat je het kon. Ja, je gaat lekker, maatje. Ja, lekker, maatje. En ik blijf oefenen, zodat ik nog beter word. Ja, en als ik mijn skates niet meer pas, dan mag jij ze hebben. Echt waar? Wauw, dank je, Daniel. En weet je wat? Jij bent het! Caillou leerde dat oefenen erg leuk kan zijn. Zeker als je het met een vriendje doet. Het was een prachtige zomerdag. En Caillou en Rosie waren met oma in haar groentetuin. Wat is dit voor een plant, oma? Dat zijn oma's wereldberoemde groene bonen. Dat is ook gek. Bonen zijn toch niet beroemd? Oh, nee? Ik dacht dat de mijne dat wel waren. Wauw, Rosie. Je hebt kleine tomaatjes gevonden. Rosie, nee. Je mag de tomaatjes niet plukken. Ze zijn nog te klein. Caillou dacht dat de tomaten nog niet rijp genoeg waren om geplukt te worden. Dat geeft niet, Rosie. Je mag ze wel plukken.
Caillou, dit zijn cherrytomaatjes. Die horen klein te zijn. Oh. Oeps. En wat is dit dan, oma? Dat is mijn sla. Tenminste, dat zou mijn sla moeten zijn. Maar ik geloof dat er iets aan de blaadjes heeft geknabbeld. Nou ja. Kom maar mee naar binnen, jongens. Ik heb een verrassing voor jullie. Caillou was dol op verrassingen. Hij vroeg zich af wat het zou kunnen zijn. Bellenblaas! Dank u, oma. Dank u. Ik hoop dat jullie er lol mee hebben. Ik wil wel foto's maken van jullie terwijl jullie bellen blazen. Kijk zo, Rosie. Je moet blazen. Lach eens naar het vogeltje. Caillou vond het leuk om op de foto te gaan. En vooral om daarna de foto te bekijken. Mag ik hem zien, oma? Natuurlijk. Wat is dat, oma? Oma, dat is een konijn. Dus dat is de doerak die mijn sla opat. Mag ik een foto van het konijntje maken? Ah, ik wil hem aan mama laten zien als ze ons ophaalt. Nou, je mag het proberen. Konijnen zijn meestal een beetje cameraschuw. Maar met een beetje volharding kan je misschien wel een foto maken. Wat is volharderding? Nee, volharding. Dat betekent niet opgeven, zelfs niet als iets moeilijk is. Caillou dacht dat hij wel volhardend was. Oké, alsjeblieft, Caillou. Ik beloof dat ik er voorzichtig mee ben, oma. Rosie, ook konijntje kijken? Sst, Rosie, straks jaag je hem weg. Konijntje, kom dan. Rosie, sst. Konijntjes houden niet van herrie, Rosie. Dus als jij en Caillou willen dat hij uit zijn hol komt, moet je heel zachtjes doen. Zachtjes, zachtjes. Rosie, wat doe je nou weer? Rosie, doe het zachtjes. Oh. Caillou was zijn konijnenzusje een beetje beu. Hij wist dat het konijn er niet uitkwam als zijn zusje in het rond sprong. Rosie, je moet zachtjes doen en stilstaan. Oepsie. Oma, hoe kan ik nou foto's maken met Rosie hier? Rosie, liefje, zullen jij en ik gaan bellen blazen? Bellen! Hij wilde het konijn graag fotograferen, maar hij had er niet genoeg geduld voor. Heb je het nu al opgegeven? Ja. Misschien kun je het konijn uit zijn hol lokken met iets lekkers. Iets lekkers? Ja, oma, misschien iets uit uw groentetuin. Dat is echt een goed idee. We gaan kijken of we daar iets kunnen vinden voor het konijn. Kleine snack. Rosie, kan je helpen? Nee, Rosie, het lukt wel. Tada! Ja! Goed gedaan, Caillou. Caillou wachtte en wachtte.
hopend dat het konijn naar buiten zou komen om wat sla te eten. Lach eens naar het vogeltje, Wolkjes. En jij ook, Bloempje? Ik denk niet dat het konijn ooit nog buiten komt. Zeg eens kaas. Nee, zeg eens sla. Oma, het is me gelukt. Ik heb een foto van het konijn gemaakt. Goed gedaan, Caillou. Je hebt volgehouden en nu heb je eindelijk wat je wilde. Konijntje! Caillou was erg blij met zijn foto. Hij was het wachten waard. Ik kan niet wachten om hem aan mama te laten zien. Nou, Caillou, daar zal je ook nog even op moeten wachten. Caillou probeert te fluiten. Caillou was dol op de peuterschool. Hij hield van speeltijd, lunchtijd en voorleestijd. Maar zijn favoriete momentje van de dag was... Heel goed, jongens. Allemaal opruimen. Het is tijd voor... Spreekbeurten! Ik heb een ouderwetse auto meegenomen. Ik een boek over dinosaurussen. Je had de vorige keer ook een boek over dinosaurussen. Ja, maar dat was een andere. Clementine, ben je vergeten iets mee te nemen om te laten zien? Nee, ik ga iets laten zien, maar het is een verrassing. Caillou was erg benieuwd wat Clementine ging laten zien. Clementine, wat wil jij de klas laten zien? Ik heb iets nieuws geleerd. Oh, wat knap van jou, Clementine. Je hebt leren fluiten. Wilde ook kunnen fluiten. Hé, hey, het is me gelukt! Het is me gelukt! Caillou schaamde zich dat hij iets niet kon dat zijn vrienden wel konden. Was je dag, lieverd? Lieverd? Ik kan niet fluiten. Fluiten is ook heel erg moeilijk, Caillou. Het duurde jaren voordat ik het kon. Probeer je lippen wat meer te tuiten. Laat me eens raden. Je doet alsof je de wind bent. Nee. Zullen we kaarsjes blazen? Je bent een eekhoorn met zijn wangen vol met noten. Nee. Caillou probeert te fluiten. Maar nu nemen we even pauze, want we gaan eten. Oké, mama. Gewoon blijven oefenen. Je leert het vanzelf wel. Clementine floot en de hond van Sarah kwam naar haar toe. Ik ga Gilbert leren om te komen als ik fluit. Eens even proberen. Ha ha ha!
Gilbert moet ook nog wat oefenen. Ik ga oefenen en oefenen en oefenen. Rosie. Caillou oefende. En oefende. En oefende. Oh. Maar fluiten lukte hem niet. Oeps. Het is bedtijd, Caillou. Ik ben zo trots op je dat je zo je best doet om te leren fluiten. Maar het lukt me nog steeds niet. Fluiten kan soms heel erg moeilijk zijn. Het kan lang duren voordat je het onder de knie hebt. Maar Leo kon het meteen. Iedereen leert het op zijn eigen tempo. Dat geeft niks. Uiteindelijk kan jij het ook. Welterusten. Hij wist dat papa gelijk had, maar uiteindelijk klonk nog wel heel ver weg. Goedemorgen, Caillou. Caillou, hoe is die fluiten? Echt waar? Heel goed, Rosie. Clementine belde net, Caillou. Ze komt na het ontbijt met je spelen. Oh. Wat is er nou, Caillou? Ik wil niet met Clementine spelen. Waarom niet? Zij kan fluiten en ik niet. Of je kan fluiten of niet, Clementine is je vriendin. Dat is daardoor toch niet veranderd? Door wat papa zei, zag Caillou hoe vreemd hij zich gedroeg. Oh, Clementine is er! Wat ben je aan het doen? Ik probeer met mijn oren te wiebelen. Dat kan ik. Kijk. Cool. Dat is niet zo cool als fluiten. Ik oefende en oefende en oefende, maar ik kan het nog steeds niet. Au, het duurt wel even. Ik heb een hele week moeten oefenen. Echt waar? Mhm. Kan jij me leren fluiten? Tuurlijk, maar alleen als jij me leert oorwiebelen. Afgesproken. Zullen we beginnen? Caillou kwam erachter dat het makkelijker is om iets nieuws te leren als je het samen met een vriend of een vriendin doet. Wat is ringet? We zijn er bijna. Caillou en Leo waren heel erg blij. Ze gingen naar de ijsbaan om te ijshockeyen. Jee, een goal! Nou, misschien komt dat omdat ik geen keeper was. Hoi Sarah, hoi Clementine. Zullen we gaan ijshockeyen? Hockey? Nee, dank je. Wij spelen al ringet. Ringet? Wat is ringet? Nee, ringet. Dat is superleuk. Willen jullie ook meedoen? Caillou had nog nooit van ringet gehoord, maar hij wist wel dat hij het niet wilde spelen. Kunnen we niet ijshockeyen? Dat is toch veel leuker? Ja! Hoe weet je dat nou? Je hebt toch nog nooit ringet gespeeld? Weet ik niet. Gewoon, zomaar. Aha. Sorry, maar wij zitten net midden in een potje. Caillou en Leo probeerden te ijshockeyen in de sneeuw,
Maar dat was niet hetzelfde als spelen op de ijsbaan. Mooi schot. Dank je. Kom op, jongens. Wij gaan zo zoetjes samen weer eens op huis aan. Waarom wilden jullie niet spelen met Sarah en Clementine? Omdat zij ringet deden. En wij wilden ijshockeyen. Ijshockey is leuker. Ja, ringet klinkt kinderachtig. Ik vind ijshockey ook leuk. Maar jullie hadden toch wel kunnen proberen? Wist je dat mama ook ringet speelde? Heeft mama ringet gespeeld? Ja, en ze was er heel goed in. Dat heeft ze nog nooit verteld. Mama, kun je iets vertellen over ringet? Ringet? Oh, daar kan ik zeker iets over vertellen. Ik heb deze spullen echt al jaren niet gezien. Ik was vroeger de aanvoerder van ons team. Dat was echt heel erg leuk. Wauw, maar hoe moet het dan? Ik doe het wel even voor. Is als we het lekker buiten gaan spelen. Weet je echt zeker dat je niet met de ringetstick wil spelen, Caillou? Nee, dank je. Jij hebt geen schepje eraan. En ik wel. Ja, dat is waar. Ringetstokken hebben geen blad. Dat maakt het wel makkelijker om dit te doen. Hé! Hey! Zullen we samen een potje pakkertje spelen? Hey, dat is niet eerlijk. Huh? Weet je, Caillou, misschien is het makkelijker als je het probeert met een ringetstok in plaats van met die hockeystick. Caillou dacht dat mama misschien wel gelijk had. Hij was wel benieuwd hoe het zou zijn om met een ringetstok te spelen. Dus je moet de ring proberen te vangen met je stok. Mm-hmm. Oh, maar dat kan ik heus wel. Schiet jij de ring, mama? Ik stond nog niet klaar, maar nu wel. Caillou probeerde de ring te vangen, maar het was veel moeilijker dan hij had gedacht. Oepsie. Huh? Wow! Echt veel moeilijker dan Caillou had gedacht. Het is me gelukt! Joehoe! Goed zo, Caillou. Je leert het wel. Aha, en nu ben ik aan de beurt om te schieten. Oeps, sorry. Geen probleem, hoor. Wauw, hoe deed je dat, mama? Ik heb heel veel geoefend, maar het is niet zo makkelijk als je denkt. Vooral niet als je op de ijsbaan speelt en je voorbij de keeper probeert te komen. Keeper? Caillou dacht ineens dat ringet wel heel erg veel leek op een andere sport die hij kende. Oh, ijshockey! Ringet lijkt erg op ijshockey, mama. Ja, dat klopt. En net als bij alle sporten moet je heel veel oefenen om er goed in te worden. Oefenen dus. De volgende dag gingen Caillou, Leo en papa al vroeg naar de ijsbaan toe. Heb jij de ijshockeywedstrijd gezien, Leo? Ja! Nou, tot het bedtijd was. Maar zag je die ene goal? Die was cool! Hoi jongens. Vandaag waren jullie eerder. Dus dan mogen jullie op de ijsbaan. Mogen we dan wel mee ijshockeyen? Nee. Sorry, dat kan niet. Huh? Maar we kunnen wel samen ringet spelen.
Sorry dat ik eerst geen ringet wilde spelen met jullie. Maar ik wist niet wat het was. Maar nu wel. Het lijkt op ijshockey. Echt? Lijkt het op ijshockey? Caillou, kom op! Ja! Ringet is net ijshockey. En het is ook net zo leuk. Ja! Ja! Vanaf die dag wilde Caillou best nieuwe dingen proberen. Een regenachtige dag op het strand. Caillou en Rosie waren heel erg blij. Ze gingen vandaag met mama en papa naar het strand. Perfect. Volgens mij hebben we nu wel zo'n beetje alles. Wacht, voor we gaan smeren we ons eerst eventjes in. Dat kietelt. Kijk, mama. De zon verstopt zich. Die wolken zijn vast wel overgetrokken als we op het strand zijn. Kom, we gaan. Maar het begon al gauw te regenen. Caillou was bang dat hij niet op het strand zou kunnen spelen. Gaat de zon echt weer schijnen, papa? Het is maar een zomers regenbuitje, Caillou. Het is vast weer droog als we eenmaal bij het strand zijn. Hoop ik maar. Toen ze bij het strand aankwamen, regende het nog steeds. Maar niet zo hard meer. Ik weet het niet, jongens. Het strand is vast helemaal nat. Misschien moeten we maar naar huis gaan en daar iets gezelligs doen. Nee, we willen gezellig op het strand blijven. Toch, Rosie? Rosie, blijven! Mama, papa, kijk! De zon, kijk! Hij is er weer. Please, mogen we hier blijven? We zijn nou toch al hier. Oké dan, we proberen het wel even. Dit lijkt me een prima plekje. Het is wel lekker rustig zo. Caillou was verbaasd hoe anders het strand eruit zag, zo zonder alle andere mensen. Maar goed dat we een parasol bij ons hebben om ons droog te houden. Ja! Caillou moest een beetje lachen omdat zijn papa er zo grappig uitzag. Maar hij was ook bezorgd dat papa nu naar huis wilde gaan. Dat klopt, Rosie. Papa maakt regen. Alsjeblieft, jongens. Dank je. Caillou vond het gezellig. En iedereen zag er vrolijk uit. Het zou vast een hele fijne dag worden op het strand. Kijk, papa. Meeuwen. Waar? Oh, oeps. Ah, kijk nou toch. Er zit allemaal zand op mijn boterham. Ja. Caillou wilde zijn papa opvrolijken. Je mag wel een boterham van mij, hoor, papa. Dat is heel erg lief van je, Caillou. Inderdaad. Maar gelukkig heb ik nog meer boterhammen meegenomen. Hé, het is eindelijk gestopt met regenen. Caillou was blij dat het niet meer regende. Hij wilde lekker gaan spelen. Kom mee, Rosie. Dan gaan we met de golven spelen. Daar komt hij aan. Rennen! Schuip je mooi, hè? Ja, kom op, we laten hem zien. Zelfs onze handdoeken zijn nat. Dit is lang niet zo leuk als we verwacht hadden, of wel? Nou, oh, mijn hoed! Caillou vond het heel leuk op het strand.
Maar papa en mama vonden het helemaal niet zo leuk. Misschien moesten we nu maar weer eens inpakken en naar huis gaan. Caillou wilde nog helemaal niet naar huis. Hij wilde papa en mama laten zien hoe leuk het kon zijn op het strand. Zelfs als het regende. Kijk wat wij hebben! Zo, dat is een mooie schelp, zeg. We gaan er nog meer zoeken. Nou, oké. Nog heel eventjes dan. Ik begrijp niet dat we ons zo'n zorgen hebben gemaakt. Op het strand worden we toch sowieso nat. Grote golven! Oh nee! Jongens, mijn voeten zijn weg. Waar zijn ze? Bij de picknicktafel had ik ze nog. Zouden ze nog in mijn sandalen zitten? Nee, ze zitten onder het zand. Oh, phew. Gevonden. Gelukkig maar. Kijk, mama. Daar zijn papa's voeten. Oh, echt waar? Wat zullen we nu eens gaan doen? Ze wisten precies wat ze nu wilden gaan doen. En klaar. Vind je het mooi, papa? Heel mooi. Wat een fantastisch zandkasteel. Ik maak even een foto. Lachen! Oh nee toch, ik denk dat het weer gaat regenen. Laten we deze keer maar wel naar huis gaan. En? Vonden jullie het leuk op het strand? Ja! Leuk! En papa ook? Nou en of! Je had gelijk, Caillou. Het was hartstikke leuk op het strand, zelfs met al die regen. Ja, ik zou het strand wel mee naar huis willen nemen. Zand! Oh jee, nou zo te zien doet Rosie precies wat jij wil, Caillou. Caillou leerde papa en mama die dag dat je er het beste van moet maken, ook als het regent. Caillou klimt. Rosie, al klaar! Caillou en Rosie waren gezellig samen aan het puzzelen. Totdat... Hé, er is een stukje weg! Er gaat iets leuks gebeuren. Ik sprak met de moeder van Clementine en Clementine komt vandaag bij ons spelen. Ja, Clementine! Het puzzelstukje. Ik zat erop met mijn billen. Daar zal ze zijn. Hoi, Caillou. Hoi, Clementine. Wat zullen we gaan doen? Met de treintjes of... Nou, weet je, Caillou, ik ga straks met jou en Clementine wandklimmen. Wandklimmen? Caillou kon zich niet voorstellen dat ze een berg zouden gaan beklimmen. Dat had hij vast verkeerd begrepen. In het buurtcentrum houden ze vandaag een open dag. Misschien vind je het wel leuk om hun klimmuur eens uit te proberen. Caillou vond het leuk om naar het buurtcentrum te gaan. Maar hij wist niet zeker of hij ook wilde wandklimmen. Ik ben gek op wandklimmen. Ik kan dat al. Dat is leuk. Goed, trekken jullie je jas even aan, dan kunnen we gaan. Hoi, ik ben Samantha. Ik ben jullie instructrice vandaag. Hebben jullie zin om te klimmen? Ja! Oké, eerst gaan we voor jullie stevige klimschoenen en een helm uitzoeken. Kom maar met me mee. Het is superbelangrijk om de juiste schoenen en helm te dragen als je gaat klimmen. Dit
Dit is wel ongeveer jouw maat. Probeer ze eens. Hoe zit dat? Goed. Ik voel me net een echte bergbeklimmer. Nu ben jij aan de beurt, Caillou. Je hoeft niet verlegen te zijn. Probeer ze maar eens. Doe maar, Caillou. Zo, nu ben jij ook net een echte bergbeklimmer. Maar, ze zijn te klein. Weet je het zeker, Caillou? Volgens mij passen ze prima. En nu krijg jij ook een helm op. Kijk eens aan, die zit helemaal perfect. Echt? Hij voelt, een beetje groot. Hij wist dat de schoenen en de helm prima pasten. Hij was alleen een beetje zenuwachtig. Maar hij wist niet zo goed hoe hij dat moest zeggen. Alles past echt prima, Caillou. Zo, kleine klimmers. Nu wrijven we met krijt over onze handen voordat we gaan klimmen. Ik mag niet op mijn handen tekenen. Nu mag het wel hoor, Caillou. Door dat krijt worden je handen niet zo glibberig. Dat klopt. Hier mogen je handen lekker vies worden. Kom maar, dan laat ik jullie onze klimmuur zien. Yay! Oh. En, wat vinden jullie ervan? Dat ziet er leuk uit, hè? Ja! Caillou was bezorgd. De klimwand was niet zo hoog als hij had gedacht. Maar hij was toch nog steeds heel erg hoog. Mogen we nu klimmen? Jij hebt er wel zin in, of niet soms? Eerst ga ik uitleggen hoe de tuigjes en touwen werken. Hiermee zit je vast aan de veiligheidstouwen. Als je helemaal boven bent, laten we je daar voorzichtig weer naar beneden zakken. Wat? Maak je geen zorgen. Ik ben er de hele tijd bij. Voor als je hulp nodig hebt. Oké, klimmers. Het is de hoogste tijd om te krijten. Wie wil er als eerste? Ikke. Caillou was nog niet klaar om te gaan wandklimmen. Maar hij hoopte dat niemand het zou merken. Kom op, Caillou. We doen geen verstoppertje. We gaan wandklimmen. We klimmen naar boven. Naar de bel. De bel? Weet je, Caillou, wandklimmen is eigenlijk veel makkelijker dan het eruit ziet. Caillou dacht dat die mama en Samantha toch maar moest vertellen hoe hij zich echt voelde. Maar het is hoog en moeilijk. Het is heel goed dat je dat aangeeft, Caillou. Maar vertrouw erop dat ik je nooit iets laat doen wat gevaarlijk is. En het is ook nog eens heel erg leuk. Jij houdt vast van boompje klimmen, toch, Caillou? Ja, in het park. Waar klim je nog meer op? Ladders, met papa. Nou, wandklimmen is bijna hetzelfde als een boom of een ladder. Je klimt stukje bij beetje omhoog en je houdt je vast aan de steunen. Caillou voelde zich meteen een stuk beter. Hij kon heel goed boompje klimmen. Misschien lukte die klimwand ook wel. Denk je dat je het nu wil proberen? Ik help je tot je weer veilig beneden bent. Oké. Wow! Niet vergeten, hè? Het is net als boompje klimmen. Takje voor takje. Caillou klom een stukje omhoog. En toen nog een stukje. En nog een stukje. Hij begon er zelfs goed in te worden. Ik ben als eerste bij de bel. Echt niet? Ikke! Het is gelukt! Het is me echt gelukt! Yay! Goed gedaan, ik Caillou! Ik zei het toch! Wee! Goed gedaan, jongens. Dat was te gek. Vind je niet? Ja, want klimmen is echt heel erg leuk. Mogen we nog een keer? En zo overwon Caillou zijn angst voor wandklimmen.